Dit is mijn goede vriend John Lewis en hij heeft een talent dat ik bij vrijwel niemand anders heb gezien. Ik heb John in zalen van 10 man zien spelen en in zalen van 1200 man. Maar het gaat altijd hetzelfde. Aan het eind van zijn shows zingt iedereen met hem mee. Met liedjes die ze een paar minuten daarvoor nog nooit hebben gehoord. I mean, check dit. En dat is John's talent. Hij schrijft liedjes die zo catchy zijn dat vreemden ze meezingen terwijl ze nog aan het ontdekken zijn. En ik heb het geluk dat ik zijn journey al een paar jaar van dichtbij mag volgen. En aanstaande zondag op 31 mei speelt hij deze liedjes voor het eerst met een volledige band in Paradiso. Dus als je wilt horen wat deze liedjes zo catchy maakt, zorg dan dat je erbij bent. Tickets zijn beschikbaar via de link in zijn bio.